De drie projecten kosten maar een 54 miljoen euro. Zo zal de zinnenborden in Akrum opgepakt worden. Wenningbouwstichting Elkien wil daar 90 nieuwe wenningen zetten en een aantal huizen renoveren. Als het buiten binnen krijg ik bijna op sommige plaatsen dat ze zijn echt op die huizen en ja, ben ik wel behoorlijk oud en de plannen lezen lang klaar. Maar goed, de ene zit door te wachten en we zijn hartstikke blij dat nog alles in één keer oppakt wordt. Ook de Prinsessenbuurt in Grauw is verouderd. Daar binnen de hichtenverschillen in de Groen Zagrut dat de riool verzakje. Heel belangrijk is dat de grond open gaat, riolering wordt vervangen. Er komen nieuwe wegen, nieuwe stoepen. En eigenlijk alles wat ermee samenhangt nemen we dan gelijk mee. Of het dan gaat om speelplaatsen, openbare verlichting, parkeerplaatsen, het hele werk. Maar het belangrijkste project is toch dat Akrum een roemwaai krijgt. Het zat nou in Akrum in de borden, dat kent niet meer. Het is echt, ja, alle dagen is het verkeer hartstikke vast. En nou, we zijn echt, ja, heel goed dat er nog een Ronenwijk komt dat we het tweede verkeer uit Akrum mijden kennen. Voor de nieuwe roemwaai moet een brug hoe de Poolsleert online worden. Elkien investeert 44 miljoen euro en Warsterhim betelt zelfs haast 9 miljoen. Wij sprokkelen bij elkaar gelden die we al gereserveerd hadden voor rioolonderhoud. We gebruiken regulier onderhoudsgelden. We hadden gelukkig ook nog ergens, hoe kan het, een bestemmingsreserve voor dit doel. En we kunnen de kosten over een aantal jaren spreiden. En al met al maakt het dat wij het zo kunnen hebben realiseren dat we dat binnen onze eigen begroting kunnen opvangen. Dit jaar wordt u uitgezet maar de werkzaamheden.